Meneer Bogaert, hoe moeilijk is het ondernemen in coronatijd? Lastig. Het is lastig denk ik voor heel veel ondernemers. Maar ja, ik ben horecaondernemer en ja, zoals iedereen weet, in de horeca zijn we eventjes gestopt. Ja. En we proberen met heel veel creativiteit om door te gaan. Ik zie dat u toch ijsjes verkoopt dus. Ja, ijsjes. We hebben natuurlijk een diverse groep aan bedrijven binnen Big Horeca. IJsjes is een onderdeel, maar ook pasta en pizza. We bezorgen ook een lijst van het Voorburg. En ja, dat proberen we zo goed mogelijk te doen. En ik moet eerlijk zeggen dat we eigenlijk heel veel hulp van de inwoners krijgen. Want we worden heel veel besteld. Dus daar zijn we heel blij mee. Het valt me wel op dat het nou drukker is in het winkelcentrum. Nou, niet drukker als waar we waren, maar je ziet wel dat er diverse mensen gelukkig toch hun boodschappen blijven doen. En dat is heel belangrijk voor de mensen, hè? Want we staan voor de Pasen. Iedereen wil natuurlijk toch wat lekkere dingen thuis hebben, maar het is ook heel erg fijn en belangrijk voor de ondernemers die hier nu zijn. Want het valt echt niet mee. En, ga er vanuit, wij hebben misschien nog 5-10% van onze omzet. Ja, dat is, hoe lang gaat u dat volhouden? We hebben één geluk. Wij zijn volledig gezond de recessie ingegaan, de crisis ingegaan. Daardoor kunnen wij dit een aantal maanden volhouden, maar niet onbeperkt. En, ik denk, al ben je wereldkampioen, dan ben je toch gewond nu. En, dat geldt ook voor Big Horeca. Maar wij zijn positief. Dat is denk ik een heel belangrijk onderdeel van ondernemen. Bij mij is het glas altijd half vol. Ik zie altijd kansen en ik ben ook nu positief. Ik vind ook dat de gezondheid op 1, 2 en 3 moet staan voor iedereen. En, ik wens ook iedereen vooral gezondheid en voorzichtigheid. En daar moeten we allemaal rekening mee houden. Maar ik hoop vooral dat we gezond ook weer uit deze crisis komen. En dat niet alleen mensen gezond blijven, maar dat ook onze bedrijven en alle ondernemers gezond blijven. En dan kijk ik naar economische gezichten.